Welkom bij de Van Hopeloos naar Hotspot podcast. Hoi, welkom bij de 8e aflevering alweer van de Van Hopeloos naar Hotspot podcast. Ik ben je host Sandra Poelman en neem je weer mee op expeditie om te ontdekken hoe we stadsharten weer kunnen laten stralen. Want in binnensteden, spoorzones en centrumranden concentreert zich heel veel leegstand. En ja, corona maakt het er natuurlijk niet beter op. Het is echt een mega opgave om dat te transformeren en daar nieuwe betekenisvolle functies aan te geven die het bestaande verrijken en nieuw leven inblazen. En om je daarbij op ideeën te brengen, gaan we vandaag inspiratie opdoen uit de erfgoedontwikkeling. Want mijn gespreksgenoot van vandaag is niemand minder dan Frank Strolenberg, programmamanager bij de Rijksdienst voor het Cultureel Erfgoed. Frank, welkom in de podcast. Leuk dat je er bent. Dankjewel, Sandra. Leuk om er te zijn. Ja, hartstikke leuk. Hoe gaat het met jou? Het gaat goed. Ja, het gaat goed. We zijn lekker druk en er gebeurt heel veel op het terrein van erfgoed. Dus dat is altijd mooi om te doen. Ja, ik ken jou als een druk baasje, want je bent volgens mij ook weer met een boek bezig, toch? Ja, we zijn op dit moment met een boek. Dat gaat volgende week verschijnen. Een boek over herbestemde kerken, in dit geval. Maar inderdaad, in de loop van de tijd zijn er al heel wat boeken verschenen vanuit erfgoedontwikkeling. Waar ik aan heb mogen bijdragen over winkelstraten, over gebiedsontwikkeling, over gewone herbestemming in de algemeenheid. Dus het is wel een thema waar ik voortdurend mee bezig ben. Ja, dat snap ik. Want zo ken ik jou ook. Want het is misschien wel leuk voor de luisteraar om te weten waar wij elkaar van kennen. Dat gaat al een tijd terug, hè, naar 2011. Ja. De Zeker, Biennale Leegstand en Herbestemming. Ja. Want, kun je daar iets over vertellen? Wat was dat ook alweer? Nou, kijk, in 2011 was het natuurlijk voor Nederland in ieder geval nog een beetje redelijk in het begin van de crisis. Hè. En vanaf 2010 heb ik een programma opgezet, een samenwerkingsprogramma rondom leegstand. En herbestemming was dan eigenlijk het antwoord. Hè. Leegstand was het probleem, herbestemming was de oplossing. Het programma dat hebben we gedaan van 2010 tot en met 2015. En toen we daarmee begonnen, was het nog zo dat herbestemming zeker van monumenten, was nog echt nog geen usance, was nog echt nog helemaal geen gebruik in Nederland. Sloop, nieuwbouw, dat was het thema. Ik kan me nog herinneren, interviews met het Vastgoedjournaal en Business Review en dat soort dingen. Real Estate magazine. Dat we moesten uitleggen dat herbestemming interessant was. En dat was 1. En 2, dat herbestemming van monumenten interessant was. Dat was toch wel heel bijzonder dat je het daarover had. Niet dat het niet gebeurde. Het gebeurde daarvoor natuurlijk ook wel, her en der. Maar dat waren nog steeds wel de uitzonderingen. Maar midden in die crisistijd werd dat regel. Nou, om een beetje dat gevoel te krijgen van wat dat onderwerp nu was, hebben we destijds een biennale georganiseerd. Hè, dus dat hebben we 2 keer gedaan. Samen met de gemeente Maastricht en samen met de gemeente Amsterdam. En ik deed het vanuit de Rijksdienst Cultureel Erfgoed. Maar dus eigenlijk met de partners die meededen. En dat waren toen de coöperaties deden mee. Bouwend Nederland deed mee. De gemeenten deden mee. Dus heel veel partijen deden mee. En toen hebben we een biennale georganiseerd. De eerste was een hele grote in 2011 inderdaad, waar jij ook bij was. En daar hebben we eigenlijk heel lang aandacht gevraagd voor het onderwerp. We hebben verschillende tentoonstellingen georganiseerd. We hebben debatten georganiseerd. Ik was toen helemaal hip. Was toen Richard Florida. Die hebben we toen naar Nederland gehaald. Ja, die heb ik toen gezien, ja. Ja, met een sponsoring dinner was dat toen. Ja, in het MEC. En we hebben toen ook 11 soorten workshops georganiseerd. Een soort experimenteerruimtes, soort labs. Die dan 3 dagen lang, we zaten toen in het Sphinxgebouw, zijn die aan de slag gegaan met een bepaald onderwerp. En jij was toen vanuit Eindhoven met Mariëdagen 1 van die labs. Ja. Ik kan me nog herinneren dat jij kwam met de paters en die daar meededen. Dat was echt heel erg leuk. Ja, en daar 3 dagen lang, misschien nog wel langer, dat weet ik niet. Ja, een hele week. Ja. Een hele week zelfs, oké. Weet je wel hoe belangrijk dat voor mij was op dat moment? Want ik had net die opgave gekregen van, de Paterskerk in Eindhoven die komt leeg te staan. Hè? De paters worden steeds minder talrijk, moeten er vanaf.
En onze wethouder Scheurs, zei van ja, zo'n kerk alleen herbestemmen, dat gaat ze niet lukken. Wij hebben de naastgelegen school. Misschien kunnen we er een gebiedsontwikkeling van maken. Dus ik werd gevraagd om daar een gebiedsontwikkeling van te maken. Maar ik had 0 team en 0 budget. En ik zag wel, het was inderdaad een hele lastige tijd toen, midden in de crisis. Maar ik zag wel de potentie van die plek. Dus ik dacht van ik heb een soort van vehikel nodig. Ik heb denkkracht nodig van mensen om dit een schwung te geven. En ik weet nog, het kostte €25.000 om mee te doen als lab, als onderzoeksatelier bij die biennale. Ja. Nou, en de paters die kwamen zo over de brug met €12.500. En kon de gemeente niet achterblijven. En ik had me al echt helemaal ingeleefd in dat gebied, allemaal kaders overal opgehaald. Maar kaders alleen stellen, daar kom je nergens. Je moet gewoon echt scenario's ontwikkelen. Dus we zijn toen gaan deelnemen. En ik heb ongeveer 20 Eindhovenaren zo gek gekregen om een week lang mee te gaan naar die Sphinxfabriek, die koude Sphinxfabriek daar, om mee te denken. En vanuit jullie waren er allemaal experts die eraan toegevoegd werden. Hè, die konden meetekenen, meerekenen. Dus echt voor ons was dat een pressure cooker. Die in één keer ervoor zorgde dat wij 3 scenario's hadden. Die helemaal doorgerekend waren. Enthousiaste mensen. En dat heb ik mee teruggenomen naar Eindhoven. Die hele club is toen nog naar de studentenkapel gekomen. Om het daar te presenteren. En zo heb ik de opdracht gekregen om een visie te ontwikkelen. En dat was voor mij echt de quick start, zeg maar. De kickstart, sorry. Van die ontwikkeling, Ja, wel leuk. Nou ja, dit verhaal hoorde je terug over die andere ateliers die er waren. Want het was toen allemaal redelijk nieuw hoe we dat soort dingen moesten aanpakken. Dus het was echt een experimenteerruimte destijds. En daar zat heel veel energie. Ik kan me inderdaad nog herinneren dat overal van die teams aan de slag waren. Dat was echt waanzinnig leuk om mee te maken. Ja, het was ook wel heel leuk, wat ik zei, het was daar heel koud. Dus af en toe ging de blazer aan, hè? Want die hadden dan mobiele blazers. En dan kon je ook geen woord met elkaar wisselen. Dat was echt... dat was natuurlijk voor Maastricht. We zaten toen in die Sphinxfabriek. Ja. Dat was toen ook een opgave voor hun. Hè? Kijk, voor Maastricht was het toen interessant om te laten zien dat je dit soort gebouwen ook op een andere manier kon gebruiken. Ja. Dus vandaar dat wij ook in die gebouwen mochten. We hebben toen inderdaad die ateliers daar gehouden in één gedeelte. We hebben in een ander gedeelte hebben we toen de tentoonstellingen georganiseerd. En de debatten voor een delen ook en zo. Dus, en uiteindelijk heeft dat Maastricht ook geleid tot een soort bewustwording van wat hebben we hier eigenlijk allemaal aan kwaliteiten. Mm-hmm. En inmiddels zijn die gebouwen ook herbestemd. Dus het heeft wel allemaal dingetjes in beweging gezet. Ja, precies. Dat is natuurlijk wel heel mooi. Hè? Dat mensen daarmee zien van wat er in zo'n gebouw kan. En in plaats van de ellende van Oord staat leeg, dat ze er de kansen van in gaan zien. Ja, dat is... Ja. Nou ja, dat blijft natuurlijk een opgave. Dat is nu ook weer. Hè. We zijn nu bezig met die herbestemde kerken. En een van de dingen die we terugkrijgen... We hebben net allemaal interviews laten houden met grote verzekeraars... en met de COA en met kinderopvangorganisaties. Wat zouden jullie nou kunnen met deze gebouwen? En dan zeggen ze, we kunnen er niet doorheen kijken. We kunnen ons niet goed voorstellen wat er kan met dit soort gebouwen. Ja. Dus je hebt blijkbaar toch mensen nodig die creatief zijn met visie of met ervaring van delen ook. Om te laten zien van wat je kunt met dit soort gebouwen. En daarom moet je ook voortdurend weer dingen organiseren, boeken maken, voorbeelden op het toneel brengen. Dat is gewoon, blijft belangrijk. Dat mensen dat kunnen ervaren en een soort mee kunnen gaan in die denkstroom. Ja, precies. Dat ze tot de verbeelding gaat spreken. Ja, want dat moet ook iedere keer opnieuw. Hè? Want toen ik aan Mariënhagen begon, nu beter bekend als Domus Dela. Hè? Inmiddels ook publieksprijs. Prijswinnaar. Gebouw van het jaar. Gefeliciteerd nog. Ja, dankjewel. Felicitatie voor ons allemaal. Daar hebben heel veel mensen hun schouders uiteindelijk onder gezet. Maar ik had natuurlijk toen al de ervaring mee van de herontwikkeling van Strijp S. En van het stationsgebouw en het stationsgebied in Eindhoven. Dus ik wist al, natuurlijk van wanten met het herbestemmen van gebouwen. Ook van grote gebouwen. Maar toch moet je iedere keer opnieuw bewijzen dat er iets mee kan. Ja, iedere keer opnieuw moet je bewijzen van, er is een toekomst voor deze plek. En waardeer nou toch eens alle ingrediënten uit de historie die je zo op een dienblad krijgt aangereikt. En niet zomaar slopen, maar er iets mee doen. Ja, ik vind het wel wonderlijk hoe ik daar iedere keer toch weer de overtuigingskracht voor moet kunnen opbrengen. Om mensen daarin mee te nemen. Ja. En dan helpt zo'n biennale echt ontzettend bij. Ja. Zeker. Maar ik kan me nog herinneren dat ik heb een jaar geleden zo gesproken met de medewerker erfgoed van de gemeente Eindhoven. Mm-hmm.
En die zei toen tegen mij, dat vond ik wel leuk, die zei, nou, geef mij nog maar wat veel meer leegstandenfabrieken. Ik heb er in Eindhoven te weinig. Want inmiddels is het gebruikelijk en bekend en is dat een van de hoe heet dat, de USP's, de punten waar Eindhoven zich natuurlijk op profileert. Dat ze met strijp-S en met de witte dame en dat soort dingen, ja, ze een gezicht hebben nu eigenlijk ook. Hè. En dat geldt voor veel steden die toch, zeker in die crisistijd speelde dat heel erg hoor. De hele bouw viel natuurlijk stil. Hè. Heel veel ontwikkelaars vielen om. Architectenbureaus hadden het moeilijk. En het interessante van die herbestemming was toch, van die oude gebouwen, dat je daar nog iets mee kon. Sterker nog, je kon het ook met weinig geld. Hè. En er waren natuurlijk heel veel herbestemmingen die eigenlijk heel bazaal begonnen. We noemden het toen destijds altijd herbestemmen met een verfkwast. Je hoefde eigenlijk alleen maar een beetje op te ruimen en een beetje, misschien daar wat nodig, een beetje verf te doen. Maar de sfeer van de oude gebouwen was meestal al genoeg. Dus je kon gewoon beginnen. En dat was in die crisistijd natuurlijk fantastisch. Dus wat je merkte, in de crisistijd viel de hele bouw stil. Maar de herbestemming van oude gebouwen, dat ging heel erg door. En of het nu de nieuwe stad was in Amersfoort, of de Halle in Amsterdam, of inderdaad de Strijpen in Eindhoven, of de brandweerkazerne in Maastricht, of de suikerfabriek in Groningen. Overal was men bezig met dat thema. En overal werd dus een nieuwe manier van ontwikkelen ontdekt, als het ware. En ook architectenbureaus die eerder alleen maar nieuwbouw deden, zijn nu ook steeds meer overgegaan tot ook transformatie, zoals het dan in de architectentaal heet. Is toch een geaccepteerd onderwerp geworden. En accepteert ook onderdeel van de branche, van ontwikkeling, van architectuur, van erfgoed. Dus het heeft wel dingen teweeggebracht, vind ik. Ja, zeker. Wat dat betreft is natuurlijk heel veel gebeurd. Ja, zeker. En wat mij dan altijd opvalt is dat inderdaad herbestemming, herontwikkeling is echt een vitale bedrijfstak geworden. Wat mij opvalt is dat er zo vaak nog wordt gedacht in eindbeelden. Zo van, het is pas klaar, zeg maar, als het helemaal is herbestemd en alles op en top. En, weet je wel, terwijl ik denk juist ook met bestaande panden kun je in de tijdelijkheid, in het hier en nu, kun je al zoveel mooie dingen doen. Dan heb ik het over placemaking. Hoe kijk jij daar tegenaan? Absoluut. Nee, zeker. Dat is heel belangrijk. Maar je moet je natuurlijk realiseren, we komen uit een traditie, zeker van na de oorlog, waarin we gewoon inderdaad in eindbeeld dachten. We bouwden gewoon iets, en eigenlijk tot en met de crisis van 2008, 2010. We bouwden iets en het vulde zich vanzelf. Dus we hoefden niet vraaggericht te denken. We hoefden niet na te denken wat de klant echt wilde. Want de klant die pakte gewoon wat aangeboden werd. En wat aangeboden werd, waren gewoon eindbeelden. Hè. Dat waren gewoon rijtjeshuizen, dat waren gewoon kantoren die sleutelklaar opgeleverd werden. Dus het omgaan met bestaande bouw, waarbij je nog niet inderdaad weet wat er uiteindelijk in gaat komen, dat vergt een hele andere manier van denken. En die tijdelijkheid, wat jij noemt placemaking, want dat is één aspect van mijn gevoel van tijdelijkheid. Het begint er natuurlijk mee dat je met die tijdelijkheid ook al gewoon inkomsten kunt genereren. Dat je kunt experimenteren, maar wat kun je nou daarvoor functies in plek geven? En dat je inderdaad ook dat placemaking, dus een nieuw gezicht geven als het ware, of een nieuwe identiteit geven, dat ook heel belangrijk is. Maar dat zijn natuurlijk andere soort instrumenten die, als je komt uit een traditie van ik zet even iets neer, boem, is dat heel raar. Want dat is onderzoeken, dat is verkennen, dat is onzekerheid, dat is af en toe ook accepteren dat dingen omvallen, dat er wel iets nieuws moet kunnen komen. Dus dat vergt een andere mindset, het vergt een ander instrumentarium. Het vergt misschien ook andere disciplines die daarmee aan de slag zijn. Maar net omdat je nu begint met het gebouw en je weet nog niet waar je naartoe gaat, terwijl het vroeger was, je wist waar je naartoe ging en dat was een gebouw, vergt het dus een andere manier van denken en werken. En dat moet je dus leren, dat moet je ontwikkelen ook. Ja, maar ik herken ook helemaal wat je zegt van, placemaking, dat lijkt dan een beetje zo van, je zet het op de kaart alleen. Maar juist het experimentele karakter ervan, dat je ontdekt in het hier en nu eigenlijk wat de vraag is die er in de stad leeft, die vaak heel latent is. Ja. Hè? En door dan dingen mogelijk te maken op zo'n plek, ga je gewoon meteen ontdekken of die vraag er ook is. En ontdek je het al, zeg maar, vandaag. En kun je daar ook al levendigheid mee creëren en in een behoefte voorzien. In plaats van dat je denkt in een eindbeeld van over 10 jaar staat hier dit geweldige, zullen we zeggen, start-up factory. Waarvan je dan niet eens hebt onderzocht of er echt behoefte aan is. Ja, ik denk dat je raakt daar een heel belangrijk onderwerp. Want dat is namelijk
het onderzoeken van de vraag. We hebben de neiging om, en ik merk dat vaak ook bij bijeenkomsten, als er nagedacht wordt over een leeg pand of over een plek, dan hebben de mensen al heel snel de neiging te zeggen, oké, we pakken een flip over en we pakken geeltjes en we gaan verzinnen. Glaasje wijn erbij, moet je eens kijken. Hier zou kunnen komen een 4-sterren hotel. Hier kan komen een congrescentrum. En dat is allemaal heel erg aardig. En soms lukt dat ook. Hè. Soms heb je dat ook nodig dat mensen dit soort ideeën ontwikkelen. Dat is een hele belangrijke fase, zeg maar. Maar wat natuurlijk heel erg belangrijk is, en volgens mij cruciaal, is dat je zoekt waar de energie zit in de samenleving. In de gemeenschap. Welke vraag speelt er inderdaad? En kan ik die vraag boven water tillen? Want soms is die vraag helemaal niet, die zie je niet. Hè? Maar de vraag bijvoorbeeld van de mensen die allemaal achter hun laptops op hun eigen zolderkamertje zitten te werken. En die het eigenlijk hartstikke leuk vinden om toch voor een deel samen te werken in een plek. Nou, die vind je niet zomaar, want je weet ze gewoon niet. Dus je moet die ruimtes gaan creëren. Je moet die omgeving gaan creëren waarin dit soort activiteiten, dit soort functies tot uitdrukking komen. En daarom is het heel belangrijk om die tijdelijkheid te benutten om dat in beeld te krijgen. Ja, precies. En om het ook voor te zetten naar ook een meer solide toekomst toe. Ik vind het vaak jammer. En dan wordt er onder het mom van placemaking wordt het voor een paar jaar aan kunstenaars verhuurd. Zo van, warm het maar op, zet het maar op de kaart. Ja. En dan hup eruit en for something completely different, weet je wel? Ja. En dat is volgens mij, kijk, die kunstenaars hebben daar een paar jaar kunnen zitten, dus die hebben daar in die zin wel plezier van gehad. Maar die hebben ook heel veel in die gebouwen moeten investeren en zich moeten inleven, invreten om er iets van te maken. Ja. Dus die energie gaat er dan helemaal uit. En je hebt gewoon je experimenteerfase niet benut. Als je dan zegt van, vloep, nou wordt het gewoon, wat hebben we bedacht, wonen. Ja, precies. Ja. Nou, ik kan me herinneren dat er was een bijeenkomst in Casa in Tilburg. Het ging toen over de spoorzone in Tilburg. En daar was toen de wethouder en de projectontwikkelaar bij. Dat was een samenwerkingsverband tussen de gemeente en een andere ontwikkelaar voor dat gebied. En dat was ook toen midden in die crisistijd. En toen waren allemaal burgerinitiatieven en kunstenaars die vertelden wat ze deden. En plotseling stond er zo iemand van die initiatiefnemers op het podium. Die draaide zich om naar de wethouder en zei, wat gaat er eigenlijk gebeuren als de crisis voorbij is? Oh, zei die man, dan breken we gewoon alles af en maken we een nieuwbouw. En ik kan me de ontzetting herinneren in de zaal. Mensen die vielen om. Gewoon hadden zoiets. Dat kan toch niet? We zijn er hier bezig om waarde te creëren met elkaar. We zijn hier stad aan het maken, als het ware. Nou, later is er een ander college gekomen en is men anders tegen dat verhaal gaan aankijken. Maar dat was toen wel de teneur. Dat was 2013, 2014 denk ik ongeveer. Waren nog de vooroordelen waar je toen tegen moest vechten. Maar het blijft natuurlijk, hoe dan ook, altijd een hele lastige om de overgang te maken van tijdelijk naar permanent. Dat is wel een opgave waar je mee te maken hebt en waar je wel nog antwoorden moet vinden. Hoor. Het is niet eenvoudig, want uiteindelijk, met alle respect voor de kunstenaars, er moet uiteindelijk ook het gebouw moeten onderhouden worden. Er moet wel, er moeten rekeningen betaald worden. Dus hoe maak je dan die transitie? Dat is nog wel een hele lastige, vind ik zelf. Ja, precies. Maar kijk, ik denk dat er veel bredere groepen zijn dan kunstenaars, die overigens belangrijk zijn. Hoor. Dat zijn vaak de pioniers. Zeker. Die behoefte hebben aan experimenteerruimte. En ik werk bijvoorbeeld veel in middelgrote steden in Brabant, die daar best wel moeite hebben om aanhaking te vinden bij de nieuwe economie. Dus de creatieve bedrijvigheid, die verlaat als vanzelf de stad. Ook omdat er geen ruimte voor is in die steden. Ik denk dan van, bied die ruimte aan. Dan hou je ook die jonge mensen die normaal gesproken allemaal eens wegtrekken. En zo kun je een basis leggen voor broedplaatsen die voor de arbeidsmarkt belangrijk worden, voor die mensen in hun leven uiteraard. En zo kun je weer gaan beginnen te bouwen. Ja, zo kijk ik ervan. Dus het hoeven zeker niet alleen kunstenaars te zijn. En de andere gedachte die bij mij oproept is, eigenlijk een soort van permanente tijdelijkheid. Want een herontwikkelingsopgave als Strijp S, we zijn er nou al ruim 20 jaar mee bezig. Dus hoezo nou eindbeeld? Het is gewoon zo'n langdurige ontwikkeling. En als je dan geen goede strategie hebt op de tijdelijkheid, en bij Strijp S is het natuurlijk heel belangrijk geweest, is ook hetgene wat daar de schwung heeft gegeven. Zeker. Ja, dus je bent eigenlijk wel haast verplicht om een goede strategie te hebben op de tijdelijkheid. Eigenlijk op het hier en nu. Ja.
om er naar de toekomst toe iets van te maken. Ja, nou ja, dat betekent dus ook dat je wel in je hoofd moet leren loslaten. Dus loslaten van denken in eindbeelden inderdaad. En dat is voor heel veel partijen is dat lastig. Ja. Want wanneer is het nou klaar? Hè? Ik wil ook een keer over naar iets anders. Of wanneer kan ik de boeken sluiten? Dus ja, je vraagt nogal wat om te zeggen, het is tijdelijk of het is permanent tijdelijk. Dat is een moeilijke puzzel in de hoofden van heel veel partijen. Ja, dat snap ik ook. En daar heb ik natuurlijk ook respect voor. En ik denk ook dan weer na vanuit, hoe kun je dat inderdaad vloeiend in elkaar laten overlopen? Ik ben het ook aan het ontdekken gewoon in mijn dagelijks werk. Hè, dat is gewoon een van de dingen die me dan bezighoudt. Dat ik denk van dat is belangrijk. En hoe doen we dat nou? Ja. Ik kan me ook nog herinneren het voorbeeld van Schiblok. Dat vond ik ook wel een hele mooie. Schiblok is in Rotterdam. Een groot kantoorpand. Wat ook midden in de crisis leeg kwam te staan. En toen hebben 2 jonge architecten, zusarchitecten, hebben toen tegen de eigenaar, die het eigenlijk wou slopen en die wou er een parkeerplaats van maken, hebben gevraagd, wat is de opbrengst van deze parkeerplaats? Nou, de eigenaar zei bedrag X. Dus zei ze, oké, dan doen wij bedrag X plus, weet ik veel, €10.000. We doen er wat bij. Mogen wij dan proberen om hier een nieuwe economie te maken in dit gebouw? Mogen we kijken of we het gebouw kunnen vullen? Nou, zei die eigenaar, prima, ga je gang. Wat interessant was, is dat deze architecten waren jonge lui, die hadden een enorm netwerk en die hadden eigenlijk in no time het hele pand gevuld. Het hele kantoorcomplex was gevuld. Met huren die, zeker in die tijd, aanzienlijk waren. Dat ging tegen marktconform aan. Hè. Dat zat dan niet helemaal op, maar wel tegenaan. Knap hoor, ja. Dat was hartstikke knap. Maar toen raakte de crisis op zijn eind en zei die eigenaar, nou, dank jullie wel. Jullie kunnen wel vertrekken eigenlijk, hè, want ik ga mijn eigen ding nou doen. Waarop dat architectenbureau zei, ja maar wacht even, wij zijn de vulling. Als wij weggaan, dan gaat ook heel veel van de partijen die nu huren gaan mee. Want er is een bepaalde, hoe moet je dat zeggen, bepaalde ecosysteem ontstaan, waar wij een belangrijke rol in spelen. En als jij denkt dat je dat ecosysteem zomaar kunt vervangen door een nieuw ecosysteem van gewoon standaard huren weer, dan gaat het weer mislukken. Dus uiteindelijk hebben ze een compromis gevonden hoe ze daarmee omgingen. Maar ook dat geeft dus aan dat het denken in een harde breuk bij tijdelijkheid naar permanent niet zomaar kan. Ja, en toch zie je dat bijvoorbeeld bij gemeentes wordt er ook nog heel veel zo gedacht. Hè? Zo van, nou voor het echi. Hè? Want dan kunnen we het vast intekenen in het bestemmingsplan. Het heeft die en die functie en dat heeft het dan voor de eeuwigheid bewijzen van. Ja. Ik zie heel veel toch van die breuklijnen. Ja. Nou ja, we zijn natuurlijk gewend om in eindbeelden te denken. Hè? Wat ik al zei, zowel van de ontwikkelaar, maar ook we hebben bestemmingsplannen, we hebben wet en regelgeving, je moet zekerheden bieden. Wat nu als er ergens iets in de fik vliegt, wat nu als er... Dus ik begrijp wel die andere kant ook hoor. Ja. Het is niet zo dat daar mensen zitten die niet snappen, of maar het is een andere manier van denken. En het is, de vraag is altijd, de puzzel is, hoe breng je die werelden bij elkaar zodanig dat je elkaar niet in elkaars vaarwater zit, maar elkaar kunt helpen daarin. Ja, en dat natuurlijk dingen als veiligheid, brandveiligheid, et cetera, die moeten gewoon echt wel heel erg goed geregeld zijn. Absoluut. Ik bedoel, wat dat betreft, je komt wel eens in een transformatiepand binnen en dat je denkt van echt, hier hoeft maar wat te gebeuren en het staat laaiend in de fik. Ja. Dus die basis, die moet echt wel, dat vind ik echt zo belangrijk. Ja, zeker. En ik kan me ook voorstellen dat gemeentes daarop toezien. Maar bijvoorbeeld, sommige gemeentes vinden het ook heel lastig om wat meer ruimte te bieden in het bestemmingsplan. Dat begrijp ik dan minder. Hè? Want je hebt gewoon die experimenteerruimte heb je nodig om uit te vinden wat de vraag in de stad is en waar het naartoe zou kunnen gaan. Ja. Maar als je het hebt over dingen, gewoon de basale veiligheid, dan begrijp ik dat heel erg goed. Ja, zeker. Ja. We zijn wel een hele tijd mooi aan kletsen. En tegelijkertijd vind ik het ook heel mooi om te horen over wie jij bent en wat jou drijft. Kun je een beetje jezelf introduceren? Zeker. Ik werk inmiddels een jaar of 30 in het erfgoed. Nee, niet een jaar of 30, bijna op de kop af. In december 1990 ben ik begonnen bij de Rijksdienst Oudheidkundig Bodemonderzoek. Dat waren de archeologen destijds. Maar ik ben van huis uit helemaal geen erfgoeddeskundige. Ik kom uit de communicatiewereld en ik heb lang bij financiën gewerkt. En ik kwam dus ook bij de ROB destijds, bij de archeologen, als een hoofdbedrijfsvoering. Ik moest
vooral het zakelijke gedeelte doen. Maar omdat ik in Den Haag gewerkt had een aantal jaren al, zeiden ze, doe ook maar het beleid erbij. Want het was toen nog, was nieuw, archeologiebeleid, daar had nog nooit iemand over nagedacht. En eigenlijk is daar het zaadje geplant. Ik was altijd wel geïnteresseerd in geschiedenis en oude dingen, dat soort dingen. Maar toen ben ik eigenlijk begonnen na te denken over waarom werken we hier eigenlijk. Hè? Dat was toen nog een tijd, als ik het mag zeggen, wat een beetje leek op het bureau van Voskuil, dat boek, ik weet niet of je het kent. Nee. Het was heel erg professoren onder elkaar die allemaal sigaren rookten en allemaal dikke boeken schreven en zo. Maar de vraag waarom werken we eigenlijk aan erfgoed, dat was een vraag die nog weinig gesteld werd. Het credo was toen altijd, geef het verleden een toekomst. We moesten vooral zorgen dat al die oude spullen bewaard bleven voor de toekomst. En een van de dingen die mij toen op een gegeven moment het knopje omzette voor mij, was dat we bedachten dat het eigenlijk zinvoller was om dat om te draaien. Geef de toekomst een verleden. En dat is eigenlijk de kreet geworden die voor mij in eerste instantie de aanleiding was om verder met dit onderwerp bezig te zijn. Want toen realiseerde ik me, maar je bent dus niet bezig met het verleden te bewaren. Nee, je bent bezig om de toekomst vorm te geven. Dus je oriëntatie is op de toekomst en dan gebruik je dat verleden bij. Dat betekent ook dat je nadenkt over ontwikkeling. En wat kan erfgoed daarin betekenen? Dat je nadenkt over jonge mensen. En wat kun je erfgoed daar een plek in geven? Dat is heel wat anders dan, ik heb het erfgoed en dat is mijn focus en dat moet ik vooral bevriezen en bewaren. Daar kwam bij dat ik na die periode bij die archeologen terecht kwam bij een groot programma dat heette Belvedere. En daar werd de kreet behoudenontwikkeling gelanceerd. Mm-hmm. Dat slaat eigenlijk, het lijkt een beetje op elkaar. Want de klassieke manier was behouden beschermen. Hè? We gaan het bevriezen, we gaan ons stolp overheen zetten. Ja. En behoudenontwikkeling was, hoe kunnen we nou meebewegen met de economische, ruimtelijke krachten die er zijn. Dus wat we deden is, we gingen kijken hoe we erfgoed een plek konden geven in de nieuwbouw van woonwijken. Hoe konden we erfgoed een plek geven in de verandering van de landbouw. Hoe konden we erfgoed een plek geven in natuurontwikkeling? Hoe konden we erfgoed een plek geven in infrastructuur? Dus in alle ruimtelijke domeinen gingen we kijken hoe we erfgoed daar een soort onderlegger konden maken. Een soort kwaliteitslaag. Om te kijken of we inderdaad die veranderingen kwalitatief op een hoger plan konden brengen. Vanuit de veronderstelling dat als je dat doet, dat erfgoed daar ook een plek in krijgt. Dat betekent niet dat anything goes. Hè? Dat betekent niet dat je alles kunt afbreken en transformeren en je gang kunt gaan. We hebben nog steeds iconische gebouwen en iconische plekken waarvan we zeggen, dat moet je afblijven. Maar kijk, heel Nederland is door de mens gemaakt. Dat kun je eigenlijk wel stellen. Hè? We hebben Nederland het is een mensgemaakt territorium. En verandering is een constante. Dus hoe kun je meebewegen met die veranderingen en hoe kun je daar erfgoed een plek in geven? En dat betekent ook dat het erfgoed voor een deel moet kunnen bewegen. Ooit was er een directeur Rijks- en Monumentenzorgfonds Asselbergs. Die heeft ooit een stuk geschreven dat heette Niet zo veranderlijk als een monument. En ik denk dat dat een belangrijke waarheid is. Want ook zelfs de topstukken die we hebben, zijn heel vaak in de loop der tijd veranderd. Dus verandering is een constante. De vraag is alleen, hoe geef je die verandering vorm? Nou, vanuit dat denken, vanuit die beweging van aansluiten bij veranderingen, aansluiten bij ruimtelijke economische dynamiek, ben ik vervolgens ook aan de slag gegaan met dat programma herbestemming. Heb ik vervolgens ook herbestemming als gebiedsopgave, hè? Dus dan heb je het over gebiedsontwikkeling. En op dit moment ben ik dus bezig met die kerken. Dus het is altijd het thema geweest van hoe kan ik erfgoed een plek geven in de ruimtelijke economische dynamiek. Dus dat is altijd een beetje mijn thema geweest. Ja, en je bent natuurlijk programmamanager bij de Rijksdienst voor het Cultureel Erfgoed. Wat doet een programmamanager in het algemeen? Dat is een goede vraag. We hebben allerhande soorten programmamanager. Ja, ik werk inderdaad nu sinds 10 jaar bij de Rijksdienst voor het Cultureel Erfgoed. Daarvoor werkte ik voor 4 departementen. Dus Belvedere was een programma van 4 departementen. Maar toen had ik eenzelfde soort functie. De wijze waarop ik het invul, dat wordt heel verschillend ingevuld nogmaals, maar de wijze waarop ik het invul is altijd een samenwerkingsproject. Ik ben altijd bezig om te kijken hoe je partijen met elkaar kunt verbinden. Alle programma's die ik tot nu toe gedaan heb zijn samenwerkingsprogramma's, waarbij we ook vooral altijd de partijen betrekken die het moeten doen. Hè? Mm-hmm. Dus nu met de kerken hebben wij een programma met alle overheden, maar ook de kerken zijn daar een belangrijke speler in. En erfgoedorganisaties. In de herbestemmingsperiode hadden we inderdaad, wat ik al straks al zei, met Bouwen Nederland, met de coöperaties, met de opdrachtgevers, met eigenaren. Nou, die zaten er allemaal in.
Dus mijn motto is altijd, je moet de partijen bij elkaar brengen. Je moet niet zozeer een soort theoretische nota maken op afstand, maar je moet met elkaar verkennen wat je kunt doen. En liefst aan de hand van de praktijk. Liefst aan de hand van casuïstiek. Laat zien hoe het kan. Ga erop af, ga eromheen zitten. Organiseer activiteiten om te verkennen hoe het gaat. Ja, precies, want daar wilde ik nog op doorvragen. Want ik zie jou inderdaad echt als een superverbinder. Jij brengt echt die samenwerkingen, die hele netwerken bij elkaar. En wat doe je er dan vervolgens mee? Want het is niet alleen het netwerk aan zich, maar je gaat ermee aan de slag. Nou ja, uiteindelijk gaat het... Kijk, ik ben natuurlijk niet de eigenaar. Hè? Dat is even een groot verschil. Ik hoorde een aantal van jouw podcasts ook van mensen die heel erg zeg maar op de uitvoeringsniveau zitten en dingen doen en dingen organiseren. Ik werk natuurlijk wel vanuit een overheidsniveau. En dan ben je iets meer op afstand. Dus wat je kunt doen, is je kunt de partijen die ermee te maken hebben, bij elkaar brengen en concreet proberen aan de slag te gaan. Neem nou even de kerken, hè, het laatste onderwerp waar ik nu mee bezig ben. Misschien niet de laatste, maar in ieder geval wat ik nu op dit moment mee bezig ben. Ik Meest recent, dat is het tel. Wat we daar gedaan hebben, er is al heel lang sprake van leegstand van kerkgebouwen. 2008 was het jaar van het religieus erfgoed en dan is eigenlijk dat vraagstuk van die leegstand op de agenda geplaatst. Maar het was vooral een vraag van wat moeten we nou doen? En uiteindelijk was de conclusie, minister, zet een hele grote zak met geld neer en komt het allemaal goed. Dat was eigenlijk de uitspraak van de kerken destijds. Nou, daar kwam al snel achter van dat is niet de oplossing. Want je kunt wel 500 miljoen vragen, of 50 miljoen, dat maakt allemaal niet uit hoeveel het is. Maar daarmee heb je geen nieuwe mensen naar de kerk. Dat lukt niet met geld. Dus je moet nadenken over hoe kunnen we dan met elkaar wel strategisch omgaan met die gebouwen. Dus uiteindelijk leidde dat tot een aanpak, wat we dan nu kerkenvisies noemen. En waarbij de gemeente in eerste instantie, want daar komen heel veel van die lijntjes samen. De gemeente gevraagd hebben, ga samen met de kerkeigenaren praten over hoe gaan we om met deze gebouwen naar de toekomst toe. Welke gaan door als kerk? Welke moeten verduurzaamd worden? Welke moeten voor meervoudig gebruik ingericht worden? Dus dat is ook een inrichtingsvraagstuk. En welke gaan we herbestemmen? Als je daar strategisch over gaat nadenken, dan gebeuren er verschillende dingen. Je maakt plannen. Maar veel belangrijker is nog, je leert elkaar kennen. Want die werelden kennen elkaar niet. Er ontstaan plotseling ook mogelijkheden. Want in het proces van die kerkenvisie, we hebben dat een paar keer meegemaakt, ontstaan er oplossingen. Omdat plotseling iemand zegt, wacht even. Als die kerk leegkomt, ik weet nog wel ergens een bedrijfje wat ruimte zoekt. En dan kan ik die match al maken. Dus voordat die visie al klaar is, worden al oplossingen gevonden. Dus je al werkende weg ontdek je dingen. Dus dat is heel belangrijk om zo laag mogelijk bij de praktijk te zitten en dingen te doen en zo oplossingen te vinden. En ik wil jou zeggen voor gemeentes is daar ook een belangrijke rol bij weggelegd, maar dat vraagt ook om een proactieve houding. Zeker. Is die er overal bij gemeentes? Is die er overal? Nou, ik durf niet te zeggen dat ze er niet is, maar wat je wel merkt, zeker op het erfgoedterrein waar ik dan werk, want dat is dan vaak de eerste ingang, daar is weinig capaciteit. Er zijn gemeentes die echt maar 0,3 FTE hebben voor erfgoed. En dan roept zo iemand, maar wacht even, dit is dan nog iets extra's erbij. Want ik moet ondertussen ook de vergunningen voor verbouwingen van andere dingen doen. Ik moet adviezen schrijven voor de wethouder. En dan moet ik nog een kerkenvisie organiseren. Nou, daarom hebben we dus ook een subsidieregeling gemaakt. Dat loopt dan via het gemeentefonds, maar een soort subsidieregeling om dat mogelijk te maken. Maar je merkt dat daar wel knelpunten zitten. En dan even los van de capaciteit, het gaat ook over de mindset, waar we net ook over hadden, over die tijdelijkheid. Er zijn natuurlijk ook erfgoedmensen die denken toch vanuit de wettelijke taken, zoals het dan heet. En dat gaat heel erg over beschermen en behouden. Terwijl dit vraagt om ontwikkelen. Dit vraagt om het durven onzekerheid aan te gaan. Durven met nieuwe gesprekspartners aan tafel te zitten. Niet weten wat de uitkomst is. Ja, dat is, daar hadden we het net over. Dat vraagt nogal wat van mensen. En zit er misschien ook iets in van, tenminste dat kan ik me best voorstellen, het is nogal een opgave, hè? Die grote kerkgebouwen die vrijkomen. En het is eigenlijk een opgave van de eigenaren. En zo kunnen gemeentes ook denken van, het is een opgave van de kerkgenootschappen. En dat ik die aap niet op mijn schouder nemen. Kom je Zeker. dat ook tegen? Absoluut. En het is ook een terechte constatering natuurlijk. Hè? Het is niet je eigendom. Punt is wel, als gemeente krijg je dat denk ik wel op je bordje. Want als het bijvoorbeeld herbestemd moet worden, moet er wel een omgevingsvergunning worden aangevraagd. Dus je krijgt er wel mee te maken. Maar los daarvan is de belangrijke vraag of je er niet mee te maken moet willen hebben. Want
Het gaat niet alleen over dat ene gebouw, maar aan dat gebouw bijvoorbeeld zitten allemaal sociale structuren vast. Er zitten mensen die van het koperpoetsen tot en met het koor, tot en met ouderen verzorgen. Zeker in deze COVID-tijd zie je dat die kerken een hele belangrijke rol hebben. Dus die gebouwen zijn plekken waar ook hele sociale verbanden omheen zitten, waar allemaal mensen zitten. Aan de andere kant is dat je kunt nadenken, nou kijk nu wat in Eindhoven gebeurt met Domus Dela, kunnen dit soort gebouwen ook ons als stad vooruit helpen? Kunnen ze ons toeristisch misschien helpen? Kunnen we daar nieuwe economie in maken? Dus je kunt als gemeente ook andere soort vragen stellen, ook al ben je geen eigenaar. Het kan je doel dienen om hiermee aan de slag te gaan. Plus het feit dat het vaak belangrijk erfgoed is ook. Dus het is ook vanuit dat perspectief, je behoudt ook een deel je identiteit. Ja, zoals ik dat in het begin bijvoorbeeld bij Marienhagen heb aangepakt, is van, oké, we zien nu nog niet de oplossingen, maar jongens, als dit gebied tot ontwikkeling kan worden gebracht, welke maatschappelijke meerwaarde zou dit kunnen geven? Wat moet er zeker worden ingewilligd, zeg maar? Absoluut. Daar heb ik veel gesprek over gehad met mensen in de omgeving, ook een aantal zijn toen meegegaan naar de Biennale. En een van de belangrijkste was van, ja natuurlijk, behoud door ontwikkeling, hè? Dat is vanzelfsprekend, maar ook van, het is zo'n mooi gebied, zo prachtig rijksmonumentaal religieus erfgoed in Eindhoven, maar we mochten er nooit zijn. Dus naar de toekomst toe mag het dan alsjeblieft iets worden, iets multifunctioneels, iets voor publiek, waar ik in ieder geval een kopje koffie mag komen drinken en liefst nog veel meer. Ja, zeker. Nee, dat is heel cruciaal. Daarom, om even bij die koffie aan te sluiten, horeca is ook een hele belangrijke verbinder hierin. Hè. Horeca maakt het mogelijk dat mensen een gebouw binnen kunnen lopen zonder dat je meteen een afspraak hebt. Hè. Je kunt gewoon ergens inderdaad gaan zitten en een kopje koffie drinken en kijken. Dus horeca is altijd heel cruciaal bij dit soort plekken. Ja, zeker. Ja. Hey, en want nu hebben we het over erfgoed, over kerken. Maar als we nou zeg maar deze gedachte eens op een binnenstad loslaten. Hè, want ook daar stellen veel gemeentes zich de vraag van ja, moet ik me hier nou voor inzetten? Ja. Het is niet mijn eigendom. Sterker nog, het is heel versnipperd eigendom. Daar worden normaal gesproken van vroeger uit werden er hele hoge huren gevangen. Ik merk ook heel veel terugtrekkende bewegingen. Wat denk jij? Moet een gemeente in zo'n gebied ook een proactieve rol aannemen of niet? Ja, nou, interessant is dat wij... ik ben betrokken geweest met een project rondom winkelstraten. Mm-hmm. Waarbij we bij 20 gemeenten aan de slag zijn gegaan met winkelstraten. Dat waren de zogenaamde aanloopstraten. En de aanloopstraten zijn vaak de straten die vroeger zeg maar, naar het centrum toe leiden en die daar een bepaalde betekenis hadden. Maar die vervolgens ook vaak, zeker in de crisistijd toen, als eerste een beetje omvielen. Want al die winkels gingen sluiten. Dus men ging terug, en daar is men nu nog mee bezig, naar het kernwinkelgebied, heet dat dan. Hè? En dan is de vraag, wat doen we met die aanloopstraten? Interessant was echt dat die aanloopstraten, als je dan even weer vanuit een erfgoedperspectief kijkt, een interessant verhaal te vertellen hadden. Mm-hmm. En wat we deden daar ook workshops, waarbij we 3 dingen bij elkaar brachten. 1, vanuit erfgoed het verhaal van de plek, het verhaal van die straat en wat kun je daarmee. 2, wat is nou het ruimtelijke? Hoe zit die straat in het hele weefsel, het stedelijk weefsel? Maar ook wat zie ik nog aan mooie plekken, gebouwen, infrastructurele zaken uit het verleden, dat het soort paradjes zijn waar je er iets mee kunt. En 3, wat is nou de economische ontwikkeling op die plek? En dan praten we dus inderdaad met retailers, dan deden we locatesonderzoek die laat zien of er bepaalde functies te veel zijn of te weinig zijn. En hoe zich die ontwikkelen. Als je die 3 dingen bij elkaar bracht, kon je plotseling een heel ander verhaal ontwikkelen, wat de gemeente kan helpen om daarover na te denken. En dan kom je tot andere oplossingen. Ik zal je een voorbeeld geven, want anders is het te abstract. Mm-hmm. We hadden in de gemeente Maastricht ook zo'n opgave. Het heet de Brusselse straat. En de Brusselse straat komt uit op het Vrijthof. Maar vanuit moet ik altijd even denken, de westkant komt die uit op het Vrijthof. En daar staan fantastisch mooie panden, maar de winkelfuncties gingen eruit. En de vraag voor de gemeente was, wat moeten we nou doen? Moeten we hier een Primark binnenhalen? Of hoe krijgen we mensen naar dit gebouw? Nou, de historische analyse liet het volgende zien. Ik ga niet helemaal diep in, maar
zeg maar, in de tijd van toen België en Nederland nog één waren, in 1800, wat is het, 1830 denk ik, ik ben slecht in geschiedenis. Toen deed Maastricht heel goed zaken met Brussel en met Hasselt. En de entree van de stad was aan de westkant. Je kwam binnen aan die kant door de Brusselse straat, de naam zegt het, dat is de weg naar Brussel. En dan deed je zaken in die Brusselse straat en dan eindigde je op het Vrijthof. Want de andere kant, wat nu Wiek heet, dan moest je de brug over de Maas. Dat was zeer onveilig nog in die tijd. Dat was eigenlijk de achterkant van de stad. Wat gebeurde er? België maakte zich onafhankelijk. In Nederland kwam aan die kant het station. Ja. Er kwam aan die kant de A2. De entree van de stad klapte volledig om. Alle winkeltjes kwamen tussen Wiek en het Vrijthof, maar nu aan de oostkant werd het, zeg maar, ingestoken. Ja. Dus je ziet dat het omklappen van de stad ervoor zorgt dat datgene wat eerst voorkant was, nu achterkant was. En de mensen doen hun shopping doen ze aan de westkant, zeg maar. En stoppen dus op het Vrijthof en drinken daar koffie. En gaan dus niet die Brusselse straat in, want het is klaar. Dus je kunt er wel over nadenken of je daar een Primark kunt neerzetten en zo weer publiek daar krijgt. Maar waarschijnlijk moet je veel meer nadenken over wat is nou het karakter van het gebied. En dan zie je, zo kwam uit die exercitie, dan zie je dat er dus grote panden staan, prachtige monumentale panden met grote groene binnenhoven. Dus en veel studenten zitten daar, er zitten opleidingen ook. Dus je kunt eigenlijk veel meer een soort quartier latin-achtige omgeving maken met kleine winkelachtige formuletjes. Dan nadenken over een Primark. Die moet je echt aan de andere kant houden. Dus die herontwikkelingsopgave en hoe je daar als stad mee omgaat, liet dus vervolgens vanuit die historie zien wat je daarmee kan. Ja. Snap je? Ja, ik snap het zeker. Ja. Ik ben al helemaal allerlei binnensteden nou door mijn hoofd aan het laten spoken. Hè? Want wat je nou omschrijft is helemaal voor de aanloopstraat. En dat snap ik. Hè? Maar ik ben nu gewoon ook daadwerkelijk bezig met binnensteden, met het compacte kernwinkelgebied. Ja. En ook daar is natuurlijk, van oudsher was het de plek waar iedereen ging winkelen. En die winkelcentra, die breiden zich uit. Hè? En nog maar een paar jaar geleden had elke zichzelf respecterende stad, die had een uitbreidingsplan klaar liggen. En toen zijn er allerlei veranderingen gekomen in het winkelen. Hè? Het heel veel online, het heel veel meer de grote ketens, zal ik maar zeggen. Dus er is nu in één keer zo'n verandering gaande. En wat wordt eigenlijk het volgende hoofdstuk in het verhaal wat we zien aankomen? Ja. Dat is een beetje de zoektocht overal. Ja. Want als het winkelen minder wordt, ik hoor collega's bij provincie Noord-Brabant zeggen 30-40% van de winkels gaan uiteindelijk hun deuren sluiten. Dat is echt heel veel. Zeker. Dat is aan de ene kant is het ontzettend jammer, want dat waren natuurlijk altijd de plekken waar je graag naartoe trok, waar je ook voor een dagje uit en zo. Alleen dat laatste aspect van een dagje uit, dat wil je nog steeds in de toekomst toe beleven. Je wil nog steeds daar naartoe gaan om mensen te ontmoeten. Maar dan misschien minder om te shoppen, maar meer voor andere dingen. Ja, en wat is dat dan? Nou ja, dan kom je toch op dat verhaal uit, voor mijn gevoel. Ja. Dan is toch, wat is nou het onderscheidend vermogen van ons als stad hier? Ja. Kijk, en je kunt niet allemaal zo aantrekkelijk zijn dat de hele wereld naar je toe komt. Nee. Maar je kunt wel nadenken over wie ben ik nou? En hoe kan ik dat verhaal vertellen? Ja, precies. En hoe voeg ik er een nieuw hoofdstuk aan toe? Want gewoon omdat jij al zei van verhaal, dat inspireert mij dan om te bedenken van wat is dan zo'n verhaal? En net als ik net zei, zo'n middelgrote stad. En een hoofdstuk van een nieuwe verhaal zou kunnen zijn van eigenlijk gingen er heel veel jeugd en jongeren trokken weg. Er was hier weinig werkgelegenheid voor hun. Maar omdat er grote stukken in de binnenstad leeg kwamen, die ook te benutten waren voor creatieve werkplekken, zijn er verschillende broedplaatsen ontstaan. Hebben we gezien dat, eigenlijk van de ellende van de leegstand, dat ons heeft geholpen om grote groepen jeugd weer aan onze stad te verbinden. Dus het zou een verhaal kunnen zijn. Ik vind het zo mooi dat je zegt een verhaal. Dan zit ik meteen in een soort van denkmodus van in deze stad zou je dit verhaal kunnen vertellen. En deze stad zou je dit verhaal willen vertellen en zullen we dat eens uitproberen of dat het volgende hoofdstuk mag zijn. En dan hebben we het weer over die experimenteerfase. Ja. Maar je merkt dan dat dus de geschiedenis en de gebouwen hebben een andere tempo dan de functies die erin zitten. Ja. En ik denk dat die geschiedenis en die gebouwen
en vaak ook de wegen, zijn veel stabieler en kunnen je veel meer helpen om dat verhaal te vertellen. Ja. Even nog een leuke anekdote vond ik zelf. We waren bezig met die winkelstraten, wat ik net vertelde. Er is een mooi boek over geschreven, Levendige winkelstraten. Ja, had je samen geschreven met John Bordoel, zei jij laatst. Ja, die heeft er ook een rol bij. Dus John bracht vaak de economische factor in. Ja, dat is zo leuk, want die heb ik natuurlijk ook geïnterviewd voor mijn podcast. Ja, grappig. Ja. En een van de casussen was Koevoorde. Ja. En wat we deden, we noemden dat een biografie van een winkelstraat. Dus we maakten altijd eerst het verhaal van een winkelstraat. En dan deden collega's van mij dat vaak. En ik liep naar mijn collega toe. Er zijn 2 collega's die dat deden, die biografie maakten vanuit het verleden. En ik zeg, we hebben nou een nieuwe gemeente met een straat. En dat is de gemeente Koevoorde. En toen zei hij als reactie, gewoon op het moment zelf, zonder dat hij wist over welke straat ging en wat dan ook, dan zei hij, maar dat voert terug tot de prehistorie. Ik zeg, pardon? Ja, zegt hij, dit probleem voert terug tot de prehistorie. Dat kan ik je nu al vertellen. Zonder te weten welke straat het is. En toen gingen we kijken en hij had gelijk. Want wat speelt daar? Koevoorde lag vroeger tussen zeg maar, allemaal venen in. Als je handel wil drijven met het noorden, moest je langs Koevoorde. Daarom werd Koevoorde op een gegeven moment ook een soort vestingstad. Het werd een vestingstad. En daar moest je dus doorheen, want anders kon je de weg niet naar het noorden bewandelen. Die doorgaande weg door Koevoorde is in de jaren 60, 70, toen nog de steden vooruit, is die weg een soort afgesloten. En dan hebben ze daar een nieuw winkelcentrum ergens anders gemaakt, een rondweg eromheen. Dus er is geen doorgaande routing meer in de stad. En dat merk je dus ook. Dus je ziet dat de loop, als het ware, uit die straat is gekomen. En dat dus, het is veel diffuser geworden. Het loopt dood, letterlijk. Hè? En mensen verspreiden zich dus door het gebied heen. En dan heb je daar een winkelcentrum, daar liggen een plukje winkels. Ja. En er is geen samenhang, ja. Er is geen samenhang meer. En je kunt natuurlijk niet zeggen, dat komt door die prehistorie. Maar we hebben dus wel niet nagedacht destijds, of onvoldoende nagedacht, over hoe gaan nou stromen in de stad. En die voeren dus letterlijk terug tot op die prehistorie. Maar hoe kun je die stromen die er zijn, die energiestromen vaak ook, hoe kun je die weer anders invullen, zodanig dat het verhaal van Koevoorde hier een onderlegger kan zijn om jezelf weer te profileren. Ja, precies. Ja, en ik ervaar ook meteen een soort van toevoeging op mijn gedachtenlijntje qua verhaal net. Want natuurlijk, ik begin ook altijd bij de historie te kijken. Ja. En dus wat ik net opschreef, dat is dan zo van, we hebben op de pauzeknop gedrukt, binnenstad anno 2020 en dan verder. Ja. Maar je vindt heel veel inspiratie en dat tip je ook terecht aan, of het nou vanuit de prehistorie is of vanuit de middeleeuwen. Ja. Maar gewoon het verhaal van die plek, hoe het allemaal is gegaan. En niet alleen de plek zelf, maar hoe die stad zich heeft ontwikkeld. Ja. En welke golfbewegingen daarin zijn geweest. En hoe dit dan weer een plek heeft in zijn tijd. Ja, zeker. Ja. Oh, mooi. Ja. Ik voel daar meteen heel veel inspiratie bij. Ik hoop luisteraars ook. Ja, het is gewoon een manier van denken die je ons aanreikt. Ja. Dankjewel. Ja. En wat moet er volgens jou, dat is meteen misschien een moeilijke vraag, maar wat moet er volgens jou op dit moment in stadsharten gebeuren? En wat zie je nog wel eens misgaan? Dat is een andere lastige vraag. Wat moet er gebeuren? En wat kan er gebeuren? Nou ja, ik denk dat het grijpt een beetje terug op waar we in het begin van ons gesprek over hadden. Als je te snel in formules gaat denken, als je te snel in eindbeelden gaat denken, ik denk dat je dan te weinig ruimte creëert om ontwikkeling mogelijk te maken. Misschien wel dezelfde soort beweging die Erfgoed ook gemaakt heeft om te leren los te laten. Moet je ook nadenken over die binnenstadskwesties. En als je denkt dat het alleen een retail-opgave is, dan denk ik dat je heel veel dingen mist. Nou, even weer even toch naar het voorbeeld van Maastricht, dat schiet me nou weer te binnen. Een van de dingen die Maastricht besloten had, was, en dat was een traject wat helemaal los stond dus van deze opgave met die Brusselse straat, waar we het net over hadden, was dat ze een tramlijn naar Hasselt wouden aanleggen. Ze hadden zich niet gerealiseerd dat als ze die tramlijn door de Brusselse straat zouden aanleggen, plotseling weer de entree voor een deel weer aan de andere kant zou zijn. En dus de Brusselse straat ook weer tot leven zou komen. Nee, de mensen die nagedacht hadden over die tramlijn, hadden nagedacht over hoe kunnen we zo min mogelijk de stad belasten. Dus die hadden een hele andere cirkel gemaakt voor die lijn.
Maar je ziet dus dat hier infrastructuur, dus een openbaar vervoerverbinding, een oplossing zou kunnen zijn voor een retailvraagstuk wat je eigenlijk hebt. Dus als je alleen maar denkt vanuit het is een retailopgave en ik moet dus daar ook vanuit dat perspectief oplossingen brengen, dan denk ik dat je jezelf tekort doet. Dus ik kan niet zeggen wat de oplossing is, want volgens mij moet je altijd heel erg zoeken, verkennen wat er aan energie zit, wat er aan mogelijkheden zit. En dat zit in de gebouwen, dat zit in de mensen, dat zit in de functies die er al zijn en die er misschien zouden willen komen. Maar het is niet altijd een retailopgave. Dat is een onderdeel van het geheel. Ja, en ik hoor jou zeggen ook van het is gewoon een fase van heel veel onderzoeken en uitproberen, verkennen en dat, hè? En dat moet zijn plek hebben. Ja, nou ja, neem even weer Eindhoven. Ik denk dat iets als een Dutch Design Week een enorme impuls is voor Eindhoven. Maar niet alleen in de zin van een impuls voor de TU, maar gewoon uiteindelijk ook daar komt een spin-off vandaan, waardoor winkeliers anders gaan nadenken, waardoor bezoekers anders gaan nadenken. Dus dit soort aspecten, dit soort activiteiten, helpt om nieuwe dingen mogelijk te maken. En dat komt dus in een hele andere hoek. Ja, zeker, ja. Ja, dit vind ik altijd wel een grappige vraag. Van, wat viel er enorm tegen wat je hebt gedaan? En ga je nooit meer zo doen? Heb je daar voorbeelden van? Wat viel er enorm tegen? Nou, kijk, persoonlijk weet ik wel wat tegenvalt, is dat ik soms harder wil dan de organisatie kan. Of dat organisaties kunnen. Oh, die is herkenbaar. Ja, dat is iets wat je wel moet leren. Dat als je een droom hebt, dan... wat mij wel lukt, is om mensen daarin mee te krijgen. Om die droom te laten delen, als het ware. Maar vervolgens zijn er natuurlijk wel altijd organisatiestructuren en wetten en al die dingen die dingen tegenhouden. En hoe ga je er dan mee om? Wat is jouw manier? Nou, kijk, begin ergerde me aan, maar inmiddels ben ik al wat ouder en weet ik dat die dingen ook bepaalde waarden hebben. We hadden het er straks even over de brandveiligheid bijvoorbeeld. Dus die zijn natuurlijk... kijk, als je het ziet als een soort gestold wantrouwen, als ik het zo mag zeggen, die wetgeving, dan is het niet goed en dan moet je er ook iets aan veranderen. Maar het is vaak, als je het ziet als het is uiteindelijk een soort condensatie geweest van ervaring en van het verleden of zo, dan denk je, oké, daar zit dus blijkbaar een ratio achter. Er is over nagedacht en dit is uiteindelijk de uitkomst. Dus we moeten hiermee verder. Dat betekent dat je een andere mindset hebt. Dan ga je niet zitten ergeren aan het feit, maar dan ga je nadenken over hoe kan ik wat ik nu ervaar als weerstand omzetten in een soort positiviteit. Hoe kan ik dat oppakken en nadenken over hoe kan ik dat nou verder brengen toch? Maar het vraagt dus, zeker als je sneller wil dan de rest, wel af en toe even voor jezelf om terug te schakelen en nadenken, oké, wat gebeurt hier nou eigenlijk en waarom zitten mensen in de wedstrijd zoals ze erin zitten? En dat is dus geen onwil. Ik geloof heel erg, Rutger Bregman heeft dat boek geschreven, De meeste mensen deugen. Daar geloof ik heel erg in. Dus het is even met elkaar zoeken van waarom is dan dingen geregeld zoals ze geregeld zijn en waar zit dan de ruimte om misschien iets te veranderen? Kan ik mensen meenemen daarin? Want de enthousiastelingen die krijg je snel mee. Maar het gaat natuurlijk over de grote groep die beweging moet kunnen zien te maken. En dan moet je in hun domein stappen en proberen om dat domein langzaam mee te nemen in die vernieuwende kant. Dat is altijd wel lastig. En je moet dat vraagt wel energie altijd, hè? Ja, zeker als je zelf een sprinter bent, dan is dat een opgave. Ja. Dat is dan blijkbaar mijn opgave, ja. Dat hoort er dan bij. Ja. Dat hoort er dan bij, ja. Ja, en je weet dat het veel energie kost, dus dan heb je dat ook gewoon ingecalculeerd als iets wat erbij hoort, wat gewoon een onderdeel is van. Absoluut, absoluut, ja. Ja, nou ja, goed, ik denk dat heel veel mensen daar ook, ik vind het wel mooi dat je dit benoemt, heel veel mensen ook mee worstelen, hè? Mensen die vooruit willen, met toch ook het omgaan met weerstanden. Mm-hmm. Dus, en ik vind het wel mooi, want jij geeft er dan meteen ook een soort van verhalende kant aan, zo van, ja, zie het niet als een soort van gestold wantrouwen, als een blok, maar dat is ook weer, zeg maar, een soort van conclusie van een lange lijn van ervaringen, wat daarin is samengekomen. En daarmee maak je het van een blok, maak je het meer een lijn. Ja.
En dan heb je daar ook weer meer zie je daar meer de bewegingsruimte in of zo. Ja. Ja. En ik denk ook dat het belangrijk is om daar naartoe te gaan, naar die weerstand. Je moet er dus niet voor weglopen en denken, ik organiseer het eromheen. Je moet er naartoe. Je moet onderzoeken, en dan moet je het niet weerstand noemen, hè, dat is al verkeerd, maar je moet onderzoeken waarom daar ergens aan een rem getrokken wordt, of waar daarom een rem ligt of zo. En daar moet je iets mee, en ook met de mensen die er zitten. Dus het is niet, je moet er niet voor weglopen, want dat komt hoe dan ook weer terug, dat onderwerp. Ja. Intrigerend, ja. Ben je nou bezig met nieuwe ontwikkelingen? Ben ik bezig met nieuwe ontwikkelingen? Ja, ze zijn zeker bezig met nieuwe ontwikkelingen. Dat is altijd... Ik kan zeggen, breek je de bek niet open. Nou, wat interessant is nou over dat herbestemmen nu, dat sluit een beetje aan met het verhaal dat straks, toen we het hadden over mensen vinden het moeilijk om er doorheen te kijken, is dat we nu een exercitie willen gaan doen om te onderzoeken of we modellen kunnen maken die mensen helpen om door dit soort oude gebouwen heen te kijken. Dus even kort door de bocht. In zo'n kerkgebouw kun je een doos zetten. En in die doos kun je dan verschillende functies stoppen. Een kantoor of een zorg of dat maakt niet uit. Maar dat is een oplossing. Een andere oplossing is dat je kijkt naar de Petrus bijvoorbeeld in Vught. Daar hebben ze een vloer ingebracht. Een andere oplossing is dat je eromheen bouwt. Hebben ze in Helmond gedaan bij het theater bijvoorbeeld. Hebben ze om die kerk heen gebouwd. Zo zijn er een aantal aanpakken denkbaar, die, als je die een soort abstraheert en ook doorrekent, want daar gaat het dan ook om, misschien partijen kunnen helpen om door een gebouw heen te kijken wat je met zo'n gebouw kunt. Dus daar willen we nu aan gaan werken. En wat me nou binnen schiet, want ik weet, jij bent bezig met kerken, maar ook met gebiedsontwikkeling als je het hebt over herbestemming. Maar is zeg maar de opgave van nu, waar ik ook veel mee bezig ben, gewoon de herontwikkeling van binnensteden, spoorzones, centrum-randzones. Is dat als opgave in beeld eigenlijk bij de Rijksdienst? Want er zitten natuurlijk ook heel veel monumenten in die plekken. Zeker. Nou ja, we hebben nu een nieuw programma. Kijk, even terug. Wat ik destijds met Belvedere deed, dat was een soort eerste begin. Maar daar waren ook al pioniers vooraf hoor. Maar dat was een soort eerste begin om grootschalig na te denken over gebiedsontwikkeling en over koppeling tussen erfgoed en allerhande ruimtelijke en economische dynamiek. Dat heeft een vervolg gekregen volgens een visie erfgoed en ruimte. En nu heet het de erfgoeddeal. Andere termen worden allemaal wat moderner. Ja. Wat zakelijker misschien. En in die erfgoeddeal zie je dat er op allerhande manieren nagedacht wordt. Hoe kunnen we nou erfgoed verbinden aan dit soort grote opgaven? En het interessante van de erfgoeddeal is dat daar grote budgetten zijn om dit soort ontwikkelingen mogelijk te maken. Waarbij de oriëntatie veranderd is. Daar waar ik met Belvedere nog begon met de vraag hoe kan erfgoed een rol spelen in allerhande ruimtelijke ontwikkelingen, is nu het uitgangspunt. Je hebt een ruimtelijke ontwikkeling. En hoe kan erfgoed daar een rol in spelen? Dus de aanvragen die er gedaan kunnen worden voor de erfgoeddeal zijn net gebiedsontwikkelingsopgaven waarvan partijen zeggen, maar we hebben ook erfgoed en wat kan ik er dan mee en hoe kan dat helpen? Daar kun je bijvoorbeeld subsidie voor krijgen. Of ik heb een duurzaamheidsopgave of een natuurontwikkelingsopgave en hoe kan erfgoed daar een rol in spelen? Dus wij vertrokken nog vanuit de erfgoed en gingen kijken hoe kun je aansluiten bij de ruimtelijke ontwikkeling. Nu is de insteek, je moet een ruimtelijke ontwikkeling hebben en wat kan ik dan met erfgoed? Perspectief is net even weer veranderd. Ja, en daar hoe kan het erfgoed daar een impuls in geven? Hè? Ik denk even, ik ben bijvoorbeeld betrokken bij het revitaliseren van de binnenstad in Bergen op Zoom. En dat wemelt natuurlijk van de prachtige monumenten. Zeker. Ook het oude stadhuis, waarvan echt de vraag is van wat moet dat gaan worden? Dat zijn toch wel belangrijke pijlers ook in zo'n binnenstadsontwikkeling. Waar we heel goed de expertise en het netwerk en de manier van kijken en denken vanuit een Rijksdienst, die hebben we daar echt bij nodig. Ja. Nou ja, er zijn ook mensen die gewoon dagelijks hiermee bezig zijn hoor. Dus in die zin, ik zou zeggen, klop even aan. Ja, ik doe het niet zelf. We hebben natuurlijk consulenten bij de Rijksdienst. Een stuk of, 80. En er zitten ook stedenbouwkundigen bij en dergelijke. Dus die zitten absoluut op dat spoor. Ja, de grap is dat we hebben een plan van aanpak ontwikkeld, maar gewoon deze invalshoek hebben we daarin nog niet meegenomen. Van de terwijl, zeker in een Berg op Zoom, kom op.
Het Ja. is zo'n mooi, prachtig oud stadje. Ja. Fantastisch. Ja, zeker. Ja. Ja, leeft voor de oprapen. Kijk, dat heeft deze podcast ook alweer opgeleverd, dat er mij een kwartje valt. Welk boek of training heeft jou persoonlijk bijzonder geïnspireerd en raad je de luisteraar aan? Welk boek of training? Laat ik een recent boek noemen, wat ik gelezen heb nu. Het is het laatste boekje van Floris Alkemade, de Rijksbouwmeester. De kunst van het veranderen. Gaat over de toekomst van Nederland. En hij schetst heel mooi, vind ik, de grote opgaven die er liggen op het terrein van klimaatverandering, op het terrein van demografie, de krimpverhaal, de krimpstad, dat soort verhalen. En hoe we daar vanuit een ontwerpopgave, vanuit een positieve instelling mee om kunnen gaan. Ik vind het een prachtige manier van nadenken over de bestaande, wat we nu hebben, maar dan vanuit het perspectief van de toekomst. Dus hij dus niet vanuit nu naar de toekomst denken en denken, oh jee, we hebben allemaal problemen. Nee, wat kan de toekomst ons bieden? Wat heeft de toekomst nodig? En wat kunnen wij hier daaraan bijdragen? Dat is een mooie manier van denken, vond ik zo. Een heel klein, compact boekje. Zeer inspirerend. Nou, leuk. Nou, die zet ik meteen op mijn verlanglijstje. Ja, zeker doen. Welke plek vind jij bijzonder inspirerend en waarom? Ja, die vraag had je me van tevoren gesteld. Ja. Heb ik ook wel nalopen denken. Ik heb er een, maar ik wil eigenlijk iets anders inbrengen. Want dat vind ik veel interessanter. Ja. De plek ik ben vorig jaar nog voor de COVID met de familie naar New York geweest. Dus zijn we onder andere op de High Line geweest. Ik weet niet of je dat kent. Ja, dat ken ik. Ja, ik vond de High Line echt, en ook de hele familie vond dat fantastisch. Omdat je daar, het is ook een oud stuk infrastructuur wat er ligt, een oude metro. Metro die dan bovenlangs gaat. En die een koppeling is geworden, onder andere door Nederlandse landschapsarchitect Oudolf, tussen natuur en cultuur, zeg maar. Dus je loopt letterlijk door een park heen. Fantastisch mooi gedaan, vond ik. Maar die ook vista's biedt, die ook af en toe een soort panorama biedt op die oude stad. Je loopt bovenop die oude stad, je kijkt naar die bestaande stad. En af en toe zijn er gewoon tribunes gemaakt. Er wordt ook nieuwe architectuur aan toegevoegd. Er is nieuwe kunst die eraan toe. Ik vond het zo inspirerend. We hebben er een halve dag gelopen. Het was echt waanzinnig mooi. Ja. Maar we kunnen niet naar New York. Dat is een beetje het probleem waar ik mee zat. Ik dacht van ik kan dat wel doen, maar het ligt allemaal een beetje stil. Dat komt ooit alweer een keer. En dat is toch een ontwerp ook van Piet Oudolf, toch? Die beplanting? Ja, Piet Oudolf. Ja, precies. Ja. En heeft hij op Strijp S ook gedaan? Ja. Op de Tankstraat, op de Leidenstraat? Ja, precies. Absoluut. Nou ja, dus we hebben de Hofbogen in Rotterdam, waar ook, als ik straks vertel, de Schieblok op uitkomt. Dus we hebben het vaker gedaan, ook met die oude metro's. In Parijs heb je ook, hoe heet dat? De Planté. Ben ik even kwijt. Maar je hebt ook in Parijs heb je ook zo'n stuk waar je over een oude metro kan lopen. Maar toen dacht ik in het kader van COVID, wat is dan interessant? Toen dacht ik, en daar had ik ooit een stukje over geschreven in het winkelboek, de levendige winkelstraten. Het Monopoly. Het Monopoly, dat ken ik niet. Het spel. Het Monopoly-spel. Dat ken je toch wel? Dat kunnen we thuis doen. Ja, precies, daarom. Ik denk, iedereen kan dat thuis doen. Pak het Monopoly en leg dat bord eens voor je neer en stel je de vraag, waar kijk ik eigenlijk naar? Wat is dit voor een spel? Is dit een winkelspel? Want je koopt winkelstraten. Is het een vastgoedspel? Want het gaat eigenlijk over de waarde van die gebouwen. Is het een horecaspel? Want uiteindelijk ruil je woningen in voor hotels. Wat is eigenlijk de rol van de overheid hierin? Want je hebt daar de waterleidingbedrijf en de elektriciteitsbedrijf heb je. Oh ja. En je hebt het algemeen fonds en dergelijke, wat belastingen geheven. Dus de overheid speelt hier ook een rol in. De infrastructuur speelt een rol, want je hebt 4 stations die nu nog helemaal niks voorstellen, maar die eigenlijk nu heel erg belangrijk zijn. Dus dat is een hele interessante opgave. Waar kijk ik eigenlijk naar? Wat is het eigenlijk voor een soort spel? En ook de vraag, in 2016 ging Perry Sport failliet. En Perry Sport is degene die, dat heette toen nog Perry, en volgens mij iets anders, is degene die Monopoly naar Nederland gebracht heeft. Het was een Amerikaans spel en Perry Sport heeft Monopoly naar Nederland gebracht. Heeft daar straten gekozen waar Perry-vestigingen zaten. Oh, echt?
Ja, vandaar dat het dus een hele hoop straten er niet op staan en steden er niet op staan. Het hele zuiden staat er niet om iets te noemen. Hè? En het oosten en het noorden is ook heel slecht vertegenwoordigd. Hij pakte gewoon waar Perry-vestigingen zaten en die vulde die aan met een paar andere straten. Oh, geweldig, ja. Maar Perry is failliet gegaan in 2016. En je kunt je dus de vraag opnieuw stellen, als ik nu het monopolie zou moeten inrichten, hoe zou ik het dan inrichten? Vanuit wat ik net vertelde. Als ik nu nadenk als consument, ik ga opnieuw die straten indelen, dus eigenlijk de steden opnieuw inrichten, want dat is jouw thema. Hè? Hoe kan ik winkelharten, hoe kan ik binnensteden opnieuw tot vitaliteit brengen? Welke straten zou ik dan kiezen als ik Eindhoven op de kaart zou mogen zetten voor het monopolie? Kies ik dan Strijp en de Witte Dame, om iets te noemen? Of kies ik toch het stukje met de Bijenkorf? Vanuit een vastgoedbeleggingsperspectief kies je misschien wel dat stuk van de Bijenkorf en zo. Vanuit een alternatieve bezoekersstroom kies ik misschien wel Strijp. Wat doe ik als overheid? Zou ik nog investeren in waterleiding en elektriciteit? Of heb ik dat allemaal uit handen gegeven? Zou ik nieuwe functionaliteiten willen voor de gemeenschap? Ga ik inzetten op snel internetcafés? Wordt dat? Ga ik Eindhoven station ontwikkelen? Nou, daar zijn hier natuurlijk al hartstikke mee bezig. Dus het is een heel interessante opgave. Ik ben ooit bezig geweest zelfs om te kijken, kan ik hem vullen? Maar ik kwam er heel snel achter, je kunt het niet vullen. Want het ligt aan het perspectief waar je naar dat spel kijkt. Ja. En eigenlijk is Perry heel voorspellend geweest. Want het is de mix van de horeca, vastgoed, winkelen, wonen. Dat komt allemaal terug in dat spel. Dus volgens mij een monopolie een hele mooie inspiratiebron om je gewoon af te vragen, als ik nou Bergen op Zoom op de kaart moet zetten hier in de monopolie, wat zet ik dan op die kaart? Ja, precies. En we nemen dan gewoon lekker de vrijheid, net zoals Perry dat deed, om dat vanuit ons perspectief gewoon neer te zetten. Why not? Ja. Oh, heerlijk. Ja, fantastische metafoor. Frank, daar kunnen we weer over nadenken. Oh, heerlijk. Ja, echt heel mooi. Ja. En wat je eerder ook al zei van, je moet gewoon naar multifunctionaliteit toe. Hè? Dus als het nu vooral puur retail is in stadsharten, je moet naar een veel meer multifunctionele invulling. En wat is het dan? En wat past er in die stad op dit moment in het verhaal wat je daar met elkaar deelt eigenlijk? Ja. Nou, mag ik jou ontzettend bedanken voor deze hele mooie podcastopname. Echt heel erg leuk. Okay. Gaan we hartstikke leuk om te doen. Ja, dankjewel. Ja, ik ben heel blij. Je hebt echt het verhaal en de elementen ingebracht en allerlei inspiratie ons mee geïnfecteerd. Dus daar kunnen we mooi op doordenken. Nou, bedankt en tot ziens. Tot ziens. En lieve luisteraar, nu we aan het einde zijn gekomen van deze aflevering van de Van Hopeloos naar Hotspot podcast, ben ik heel benieuwd naar welke inzichten jij hebt opgedaan. Vond je het ook, net als ik, heel erg inspirerend om Frank zijn verhalen te horen en dan vanuit die kant eens na te denken over de stadsharten? Ben benieuwd. Ik vind het hartstikke fijn als je een reactie achterlaat op LinkedIn, Facebook of Instagram. En je mag me ook een persoonlijk bericht sturen of een mailtje naar info@glowingplaces.nl. Frank, echt heel erg bedankt voor het gesprek. Luisteraar, dankjewel voor het luisteren. Deel de podcast ook gerust met mensen voor wie je denkt dat het interessant is. En als je me wil aanschieten om te vertellen wie ik toch echt ook zou moeten interviewen, laat het weten.